Als je last hebt van angst- en paniekklachten, heb je sowieso wel eens nagedacht over het slikken van supplementen. Maar werken deze supplementen wel of is dit gewoon echt geldklopperij? En niet alleen dat, wat is de impact van supplementen en welke supplementen zou ik aanraden? Daar gaan we het vandaag over hebben. Hoi, ik ben Wouter en ik heb 4 jaar lang geworsteld met angst- en paniekklachten en help nu anderen om te herstellen van angst en paniek en weer volop te genieten van het leven. Kunnen supplementen helpen? Een jaar of 6 geleden toen zat ik echt niet lekker in mijn vel en dat was een hele zware periode voor mij. En in die periode ben ik ook gaan zoeken online naar tips en tricks om van mijn angstklachten af te komen, mijn depressieve klachten, mijn weinig energie. En ik kwam toen op een Nederlandse best wel grote site uit en toen kwam ik voor het eerst in contact met de magische werking van supplementen. Saffraan moest ik slikken voor dit, valeriaan moest ik slikken voor dat en magnesium moest ik slikken voor zus. Dus op een gegeven moment had ik gewoon letterlijk 7 potjes aan supplementen staan op het aanrecht die ik iedere ochtend en ook 's avonds moest gaan slikken. En er waren er veel. En dan ga ik je nog ook eventjes de rekening besparen die ik iedere maand moest betalen, omdat supplementen best wel prijzig zijn. En uiteindelijk slikte ik een heleboel, maar voelde ik me niet daadwerkelijk beter. En wat ik persoonlijk geloof, en dit is mijn mening, voel je vrij om ook je eigen mening te hebben, is dat supplementen, het zit ook echt in de naam, iets aanvullen, een supplement zijn. En dat voeding de basis is om lekker in je vel te zitten en ook om bijvoorbeeld meer energie te krijgen. Ik zie supplementen daarom ook altijd als een supplement, een aanvulling. En de basis begint echt bij voeding. En als de basis in orde is, oftewel je voeding, dan kan je supplementen gaan kiezen om bepaalde tekorten bijvoorbeeld aan te vullen. En wat ik je daarbij ook echt wil vertellen, en dat is een fout die ik persoonlijk heb gemaakt, is dat ik dacht dat supplementen echt de oplossing waren om van mijn angstklachten af te komen. Dat ik iets miste bijvoorbeeld, waardoor ik deze angstklachten ontwikkelde. En wat ik had willen weten was dat supplementen je herstel ondersteunen, maar ze zijn niet de oplossing van je herstel. De oplossing van je herstel en waardoor je herstelt van angstklachten is door hoe jij omgaat met je angstklachten, met die angstige gedachten, met die angstige gevoelens en met die angstige symptomen. Het is jouw reactie op de angst. Daarin zit je herstel en dat is ook wat ik je uitleg in alle video's op dit kanaal en de gratis training. En je kan je aanmelden voor de gratis training in de beschrijving van deze video. Dus, even samengevat, waak voor mensen en websites die jouw hele waslijst aan supplementen aansmeren, want dat is niet nodig. Dat is mijn persoonlijke mening. Ik ben er zo niet van afgekomen, maar bepaalde supplementen hebben me wel geholpen met het verder aanvullen van bepaalde tekorten, waardoor ik wel lekkerder in mijn vel ben gaan zitten. En de 5 supplementen waar ik heel veel vertrouwen in heb, die ga ik nu met je delen. En vooral nummer 5, die wil je niet missen. Supplement 1, omega 3. Iedere ochtend slik ik 1 capsule met visolie. En in visolie zitten heel veel gezonde vetten, zoals omega 3. Deze vetten die zijn enorm belangrijk voor je brein en voor je lichaam. En in ons westerse dieet krijgen we vooral omega 6 binnen. En dat zit heel veel in plantaardige oliën. Frituurvet, zonnebloemolie. En het zit letterlijk, kijk maar even in de keuken, in ieder potje zit bijna een plantaardige olie. En wat er dan gebeurt is dat onze omega 3 en omega 6 verhouding helemaal uit balans is. We krijgen superveel omega 6 binnen en heel weinig omega 3. En dat tekort, dat wil ik aanvullen door minder omega 6 te eten en meer omega 3 bij te slikken, zodat dat meer in balans is. En zo zorg je dat je lichaam gezond blijft. Super kort door de bocht, maar dit is een beetje hoe het werkt. Doordat we namelijk zoveel plantaardige olie binnenkrijgen, is de ratio tussen omega 6 en omega 3 in ons lichaam niet 1 op 1 of 2 op 1, maar soms wel 10 op 1 of zelfs 20 op 1. En hierdoor komen ontstekingen in ons lichaam vaker voor. Het is dus belangrijk om niet alleen je omega 6 inname te verlagen, maar ook om je omega 3 inname te verhogen, waardoor die balans weer wordt hersteld. En volgens de website psychcentral.com kan omega 3 angstklachten verminderen. Omega 3 zit voornamelijk in bijvoorbeeld vis, maar je kan het ook bijslikken in de vorm van supplementen. En dat is wat ik persoonlijk doe. Ik hou van vis, ik eet ook vis, maar ik vul het nog wel aan met omega 3 capsules. Dus bij deze, omega 3 is echt een aanrader. Supplement 2, vitamine D. In de wintermaanden, als de zon ons heeft verlaten en echt een hele poos niet komt kijken en er zoveel wolken aan de lucht zijn dat je de individuele wolken niet eens meer kan zien, slik ik vitamine D bij. En vitamine D, dat kan je binnenkrijgen door voeding, maar voornamelijk door buiten te zijn, buiten in de zon. En wanneer dan de zon op je huid komt, dan maakt je lichaam vitamine D aan. Maar ja, het probleem in de winter is dat er gewoon amper zon is en in Nederland zijn er zoveel wolken dat die zon gewoon niet eens door kan breken. En niet alleen dat, we pakken ons
zelf ook helemaal in. Dus ja, er komt bijna geen zon op onze huid, dus we maken ook veel minder vitamine D aan. In de zomer hebben we dus veel meer vitamine D in ons lichaam en in de winter kan deze voorraad ook opraken. En een tekort aan vitamine D kan ervoor zorgen dat je wat depressieve klachten ontwikkelt, maar ook angstklachten en dat je een beetje somber aan het worden bent. En dat is natuurlijk niet wat je wil, en voornamelijk niet in de winter. En dat is ook de reden dat ik vitamine D bijslik in de winter, want ik ben een beetje gevoelig voor een winterdepressie en somberheid in de winter. En door vitamine D bij te slikken, ga ik weer iets lekkerder in mijn vel zitten. Kijk, het is niet de oplossing, maar ik merk wel dat sinds ik vitamine D bijslik, ik iets minder last heb van angstklachten, stressklachten en ook somberheid. Dus bij deze, vitamine D is iets dat ik zelf slik en jou ook aanraad. Supplement 3, zink. Zink is een supplement dat ik persoonlijk niet slik, maar waarvan ik wel weet dat het hele grote voordelen kan hebben als je last hebt van angstklachten. Ik slik persoonlijk geen zink omdat ik het binnenkrijg via mijn voeding, omdat ik heel veel noten en zaden eet. Maar mocht je het niet eten, kan je het aanvullen met een zinksupplement. Zink is een mineraal dat je immuunsysteem boost. En wanneer je te weinig zink in je lichaam hebt, dan kan je meer last hebben van depressie, angstklachten, stress en prikkelbaarheid. Wanneer je dus heel veel last hebt van bijvoorbeeld stress of angstklachten, of je hebt een burn-out, een beetje depressie, je voelt je somber, dan kan zink een heel waardevol supplement zijn om bij te slikken. Supplement 4. Valeriaan. Op sommige momenten wanneer ik echt heel erg gespannen ben, ja, dan neem ik heel soms een capsule valeriaan. En valeriaan heeft een hele rustgevende werking. En dat is voornamelijk prettig als je dus last hebt van bepaalde angstklachten, stressklachten of echt van die paniekerige gevoelens. Ik wil er alleen wel bij zeggen dat je valeriaan echt niet moet zien als een soort natuurlijke medicatie tegen angst. Om dan weer rust te ervaren in je lichaam. Want je kan het namelijk ook gaan slikken met de verkeerde intentie. En je weet al waarschijnlijk wat dat is. Het is vechten tegen je angst. Als jij valeriaan slikt om te vechten tegen je angst en je wil geen angst meer voelen, dan is dit vechten tegen je angst, en vechten tegen je angst maakt angst erger. En zo word je intolerant voor het voelen van angst en leert je brein dat angstig zijn niet oké is. En dat willen we voorkomen, omdat je dan bang wordt om angstig te zijn. En als je bang wordt om angstig te zijn, dan escaleert ieder klein beetje spanning in je lichaam meteen tot een hele grote golf aan angst, en dat wil je voorkomen. Ik zou dit supplement dus slikken als je echt een keer enorm onrustig bent, maar niet als een manier om te vechten tegen wat je denkt en voelt. Supplement 5. Magnesium. Ja, dit is mijn supplement. Echt, sinds ik magnesium ben gaan slikken, zit ik echt heel veel beter in mijn vel en heb ik veel minder last van spanningsklachten. Wanneer je namelijk last hebt van stress, dan verbruikt je lichaam meer magnesium. En doordat je lichaam meer magnesium verbruikt, gaat je voorraad magnesium in je lichaam naar beneden. En wat er dan gebeurt als jouw voorraad magnesium daalt, is dat je veel gevoeliger wordt voor stress. En ja, wat gebeurt er dan? Als je dus meer stress hebt, verbruik je meer magnesium. En zo kom je in een vicieuze cirkel waar je uit wil breken. En dat kan je doen door magnesium bij te slikken. En vroeger, voordat ik en jij geboren waren, kregen we veel meer magnesium via onze voeding binnen. Bijvoorbeeld via bananen, maar ook groene bladgroenten. Maar doordat we zo intensief ons eten aan het verbouwen zijn, is de hoeveelheid magnesium in onze voeding sterk gedaald. En daarom kan, met nadruk op kan het handig zijn om magnesium bij te slikken. En net zoals bij de andere supplementen, dit gaat niet de oplossing zijn. Dit is niet hoe je van je stress en angstklachten afkomt, maar het kan ondersteunend zijn. En zoals je hebt geleerd op dit kanaal, of in de gratis training, of de mini-cursus, of misschien zelfs in Vrijheid van Angst, ligt jouw herstel alleen in hoe jij reageert op je angstklachten. Want angst is een overactieve vecht- of vluchtreactie. En ja, hoe kan je die nou weer uitzetten als je non-stop vecht en vlucht van wat je denkt en voelt? In je reactie ligt je herstel. En dat is ook hoe ik ben hersteld. Ik ben goed gaan leren reageren op mijn angstklachten. En hoe vaker ik dat deed, hoe meer mijn angst naar de achtergrond ging. Maar ik merkte nog wel dat ik last had van bijvoorbeeld hartkloppingen en soms wat onrust. En magnesium slikte ik dus bij terwijl ik aan het herstellen was. Dus ik was aan het goed reageren en de angst ging wel naar de achtergrond, maar ik wilde dit proces iets meer versnellen. En dat is waarom ik magnesium had bijgeslikt, om wat meer vaart te zetten als het ware achter mijn herstel. Maar dit alleen is niet de oplossing. Het is goed reageren en je kan het verder aanvullen met bijvoorbeeld magnesium om jouw herstel te ondersteunen. En dat is de reden waarom ik iedere nacht voor het slapen één tabletje magnesiumcitraat slik. En nadat ik dit voor een maand deed, kwam ik meer tot rust en had ik minder last van hartkloppingen. En dit was persoonlijk mijn ervaring, maar doe vooral ook onderzoek naar wat je wel en niet wil slikken. En weet je, er zijn zoveel varianten, dus ga even een beetje op onderzoek uit wat jij zou kunnen bijslikken. En weet ook, ga ze niet alle vijf bijslikken. En dit is niet de oplossing, maar het kan je herstel wel ondersteunen. En de drie supplementen die mij persoonlijk het meest hebben gebracht zijn echt vitamine D, vooral in de wintermaanden,
omega-3 en dan die laatste, magnesium. Magnesium was echt een hele grote invloed op mijn herstel. En gebruik mijn informatie dan vooral om je eigen persoonlijke beslissing te maken en zie dit ook niet als medisch advies. Dit is wat voor mij heeft gewerkt. Dus ga even kijken wat jij eventueel zou willen bijslikken, mocht je iets willen bijslikken. En doe dan ook vooral echt je eigen onderzoek. Maar wanneer je echt angstklachten wil overwinnen, dan moet je iets anders doen. Het is niet zo simpel als gewoon wat supplementen slikken en je hebt geen last meer van angst. En welke fouten je dan eigenlijk moet vermijden als je echt wil herstellen van je angstklachten, dat leg ik uit in deze video hier. Waarin ik je uitleg welke 4 fouten je niet moet maken als je je angstklachten wil overwinnen. Dankjewel voor het kijken en dan zie ik je in de volgende video.